Lietse zwargen binnen er de dagen voor de Freule. Komt het wel goed met het veld, want het had de laatste tijd nogal ruimt. Bij een inspectie maast opblikken dat ze haar geen zwargen hoeven te maken. Op zich loopt het veel te goed bij. Alleen nog hierachter, rugs in de hoeken, daar is hij wat minder. Ja, het veld is op het moment nog wierd. Maar ik denk dat er een centje erbij is dat er gauw opdroegen. Dat komt wel goed. Als het nou ruim gaat, verwacht je dan problemen? Nou, alleen nog in die hoeken. Maar ja, dan zullen we dan wel. Dan komt er wel wat spul op het veld. Een peerverorings op deze Freule. Zag ze voor het eerst kuubstvoltjes op de tribune. We verkiezen bij ons allen. En daar moet je op aanpassen. Dus En daarom de cupstoeltjes. Nou, geweldig. Is binnen al jaar uitverkocht. Ja, nog voordat we beginnen. Nou, geweldig toch? Goeie business ik nog. Nee. Kijk, ten opzichte van de banken binnen er een 100 plakken minder. Dus die moeten wel betalen worden. En ook de vastzitter is nee. Nee, 6 hier neemt hij het stokje oer van Pier Zijlstra. Ah jongens, dit is gewoon feest. Ja. Een eretaak. En een stuk traditie. Ja, een eretaak met een prottenwerk, hè? Dat zal ik niet vertellen. Nee hoor. Want dat, 250 vrijwilligers. Kun je betekenen dat er een prottenwerk is. Ja, zo is het toch. Nou, wel mooi. En wel mooi.